beat was eigenlijk al gemaakt in maart van 2017. En toen had ik dus een studiosessie met Joe Mountain. Weer een tijdje later hebben we dus Atje kunnen strikken eigenlijk. Toen weer doorgespoeld, 2 maanden later. En toen kwam de plaat ook uit. En sindsdien is het eigenlijk gewoon vanzelf gegaan. Ja. Zet het in de conjo, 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 conjo. Zet het in de conjo. Hij zit nu op 3,6 miljoen streams. En we staan in de viral charts in de landen Zweden, Zwitserland, Amerika, Canada, Duitsland, België. Dus het is eigenlijk als een olievlek verspreid, zeg maar, over de wereld. En ik als jongen uit Friesland, zeg maar, ik ben hier geboren en getogen natuurlijk, is dat wel bijzonder om mee te maken natuurlijk. Dus dat is super cool. Conjo, zet het in de conjo. Conjo, zet het in de conjo. Conjo, conjo, conjo. Het begon eigenlijk allemaal bij dit. En dat is de basis eigenlijk. Dus het ene patroon kan dit zijn. En dan je volgende patroon is een variatie dus. Nog een ander patroon. Dit is dus wat je in het begin hoort eigenlijk. Nou ja, al die patronen bij elkaar, dat maakt een nummer eigenlijk. Hoe je het dan indeelt uiteindelijk. Het begon op mijn 14e, 15e ongeveer, want ik begon zeg maar altijd met muziek maken. Ja, dat was toen nog niet echt muziek maken, dat was meer een beetje omkloten met het programma, zeg maar. En toen begon ik dus ook te draaien, kort daarna in Hier is Snake in de ludiek. Die interesse, ja, die heb ik gewoon altijd gehouden. En toen realiseerde ik me ook op een gegeven moment op mijn 17e, toen ik dus aan het HBO begonnen was, van ja, dit is eigenlijk helemaal niet wat ik wil. En ik wou toen eigenlijk heel graag verder met de muziek. Dus wat ik sindsdien ook gedaan heb, ik ben gestopt met school en eigenlijk mijn zinnen gewoon gezet op de muziek. Die clip is niet heel vrouwvriendelijk. De clip, ja. Maar kijk, het is niet zo dat we die vrouwen gedwongen hebben om in een clip te spelen. Die vrouwen die weten wat het script is. En ja, als iemand daar aan mee wil doen, dan is die keuze geheel aan diegene, vind ik. En ik vind niet dat we vrouwen onterend in die clip hebben gehandeld, eerlijk gezegd. Ben je trots op het product? Op het eindproduct zeker weten, zeker weten. En vooral ook nu gezien te hebben wat voor impact het heeft natuurlijk bij zoveel verschillende mensen. Dat is natuurlijk super. Kut, nee. Ah, dit is echt lelijk, man. Huh? Ja, een droom voor mij is wel gewoon echt met mijn muziek eigenlijk de wereld overgaan. Ook met zijn boekingen bijvoorbeeld, hoe hij daar dan mee omging vroeger, weet je, wat mensen dan van hem vonden. Hij zei altijd van wacht maar tot ik daar ben, weet je wel. Hij was altijd zo zeker van zijn zaak, zeker van wat hij kon. En nu al helemaal, nu is het door deze track natuurlijk met Conjo, is dat nu ook een soort van bevestiging. Veel plekken bezoeken, veel plekken draaien. Dat is eigenlijk wel mijn nummer 1 droom. En natuurlijk gewoon met grote artiesten samenwerken waar ik zelf naar luister of waar ik zelf naar opkijk. Dus dat is wel een doel voor mij. We gaan 2018 gewoon laten zien wie Puri is eigenlijk.